Vier zakken bollen, 5 euro de taartjes daarvoor hebben we ook in de reclame. Bloemkolen, 99 cent mensen, lekker aardbeien. Kist dan. Ja, hij zit er toch ineens in en zo haalt hij zijn gram. Kist scoort! Ja! Kees Kist! Een nieuwe counter nu via Kist. En poef, het is raak zeg. Wat een knal. Snel genomen vrije schop van Nugaerts. Geen buitenspel. Kist kan alleen doorgaan. Kist gaat scoren. Ja, Kist! De 11e goal! AZ leidt met 1-0 in deze 24e minuut. Dameschoenen, kom je daarop, zeggen ze al. Dan heb je ook herenschoenen, zeggen ze dan. Of heb je ook voetbalschoenen bijvoorbeeld. Nou, daar heb ik ook wel eens aan gedacht om wat sportschoenen erbij te pakken. Maar ja, er is eigenlijk niets van gekomen. Het is eigenlijk altijd dameschoenen. En ik denk dat er ook heel veel dames schoenen kopen. En als ik naar mezelf kijk, dan heb je dan 2 of 3 paar in het jaar heb je wel genoeg. Maar als ik sommige dames hoor, dan hebben ze een aparte kamer en er staan allerlei schoenen. Nou, dat geeft al aan dat er dus wel, dat ze veel schoenen kopen. Dus het is een zakelijke overweging? Dat is een zakelijke overweging, ja. Ik denk, ja. Voor mezelf vind ik het ook heel erg leuk om dames aan de kraam te hebben. Laat me eerlijk zijn, want dat is gewoon hartstikke leuk. En dan komen vaak de mannen die komen wel mee. Nou, dan kunnen we daarmee over voetballen praten en dan kunnen de dames naar schoenen kijken. Dat is eigenlijk de kracht. Ja, super. Dat is hem. Ja, dit is hem. Godverdomme, half Leeuwarden vanaf fietsen moeten. Ach, dit is een aansluiting. Die heb je op de markt nodig. En dan had ik er wel een, maar die was weg. Dus dan voerde ik dat even in de groep en voor mij heb je er even opgehaald. Dus, Al kan we jongens doen we alles. Kijk, dat bedoel ik. Ja, maar hij had bij Heerenveen spelen. Ja, maar dat was in de oorlogstijd. Ja, en dat was in Hitlers tijd zwaar of niet? Ja, dat was voor de oorlog. En dat tellen we niet. Voor een eeuw tellen we niet. Is een klusje even hij wel voor hem hoor? Ik heb vroeger ook altijd een hoop plezier van hem gehad. Dus als je voetballiefhebber bent, dan heb je altijd een plezier van zulke gasten natuurlijk. Niegaert, opnieuw die ruimte op het middenveld die gelaten wordt door een toch wel jagend Feyenoord. Arts, Kist. Kist, doelpunt. Ik heb 1 vriend in mijn leven, een echte vriend. Dat is Christen Niegaert. Is er wel een soort van gehoord. En dat was in het jaar dat ik topscorer van Europa werd. Toen schoot ik er 34 in 34 wedstrijden. En daar was ik ook de eerste Nederlander mee. Maar op dat moment heb ik een moment gehad in de competitie, toen viel het stil. Toen had ik dus 3 wedstrijden niet gescoord. En toen was het gewoon heel moeilijk om weer... Balletje ging net tegen het paaltje aan, net naast. Allemaal graspolletje in de weg, allemaal die zulke dingen. En op een gegeven moment toen hadden we een thuiswedstrijd en toen maakte hij een actie. Hij passeerde, Christen Niegaert passeerde dus 3 man en toen riep hij mijn naam. Toen zei hij, Kees. Ik er naartoe, legde hem zo voor meneer, kon hem zo intikken, de lege goal. En dat vergeet ik nog even nooit meer. Daardoor werd ik ook topscorer van Europa. Maar ben je nou eigenlijk marktkoopman of voetballer? Ik ben marktkoopman, maar voetballer ben ik in hart en nieren. En dat is gewoon mijn job. En zo ben ik eigenlijk denk ik op deze wereld gezet. Als voetballer. Ja hè? Ja. Nog steeds? Nog steeds, ja. Het voetbal is nog steeds mijn leven. Ja. Kist kan eerst, ja. En het is de eerste kans om te schieten en het is prompt raak. Leuker kan het allemaal niet voor Kees Kist. We gaan zo meteen de boerderij plat gooien, is de bedoeling. Hebben we wat nog, Tom? Ja, zeker wel. Mooi werk. Ja, is dat voort ik het hichtepunt? Ja, in principe wel. Ja. Ja, want als je zo'n grote pleertje in, nou die mooie lekker slopertje in de vlakte. Nou, dat de hele boel in kost wat, dat lijkt het mij het leukste.
Nou, dat is wel mooi. Maar wel met beleid. Dat moet wel goed vallen. Wat is het mooiste dat je ooit sloopt, hè? Nou, boerderij vind ik sowieso altijd wel mooi, maar Even een lekkere boerderij slopen. slijven en boerderij slopen, ja, en een goede stien zoeken en alles, ja, dat is wel mooi werk. Is sloper, is dat nou ook een lekkere uitlaatklep? Nou, dat is misschien wel. Maar ja, dan is het misschien meer handwerk met de voorhamer voor sommige mensen. Ja. Maar kun je wel eens even lekker uitleven dat je denkt, je bent morgens wekker en je denkt, nou, ik heb net goed zin. Even een lekkere borkerijtje in een vlak tegen binnen, hè? Valt met. Meestal heb ik wel een goed zin, dus dat, nee, dat valt wel met. Oh, je komt op mijn oor als een rest, of man? Is dat zo? Ja, misschien wel. Nou, al die agressie die kennen maar het slopen lekker uit natuurlijk. Dat zal het wezen, ja. Therapeutisch werk met dat ook goed. Eigenlijk wel.